Hoeveel jaar hebben wij met het programma Heer die voor het laatst jongen? 5 jaar, 5 jaar geleden. En wat is er in de tussentijd gebeurd? Veel. Ja, de schiettent, de mooie schiettent die hierachter staat, die was van Pieter de Wit. En het was altijd zijn jongensdroom geweest om een schiettent te hebben. Ik ben hier, als ik iets doe, dan jouw ik mijn hele lichaam. Van top tot teen. En dat is wel eens net helemaal waardeerd in mijn eigen. Een misbruik van maken. Ik zit maar gewoon misbruik van maken. En toen dacht ik van, ik moet hier maar stappen. Want ik heb mezelf te pakken. En ik hier mezelf ook te pakken. Ik heb vrienden hier een hele dip hoor. Een hele zware klap mee maken. En dan ben ik eruit gekomen. Gelukkig. En toen dacht ik, nou ging ik de mooie dingen doen. Dit. Uiteindelijk had hij was daar super blij mee. Het was echt een stukje van zijn leven waar hij echt van kon genieten. Maar helaas is zijn mentale gezondheid, heeft hij het helaas niet gered in deze wereld. En heeft hij afscheid genomen van het leven. En en toen stond de schiettent daar zonder Pieter. Ja, en dat is inmiddels 5 jaar geleden. En nu zijn we 5 jaar verder. En was ik er aan toe om de schiettent eigenlijk weer in al zijn ere en glorie te herstellen. Nou IJzer, kom maar op. Nou, hoe keert hij de tenten net samen voordwaan? Nee, dat niet net. Ze had er, ik zeg hoe moet ik dat zeggen, ze had er 3 hier op de waan moeten. En toen kwam dit op een spaat en toen had ze toch van, ik heb besloten deze week om de schuttenten te verkijken. En ja, op die manier is het rogel en de naam Piet Schietfabriek boek wordt steen. Toen kwam IJzer op mijn pad. Ja, Pieter kent IJzer ook gewoon heel goed. En het is nu van IJzer. IJzer Bosma is nu de huidige eigenaar. En die zei, nou ik wil hem verkopen aan jou, want ik voel het goed. Ik weet zeker dat Pieter het ook fantastisch had gevonden. En, maar je moet hem echt in alle eer herstellen. Dus het front moet erop, het frame moet erop, de naam moet zo blijven. En dan wens ik je echt al het geluk ermee van de hele wereld. En ik weet zeker dat Pieter... Dat is even een gil van Pieter. Ja. Yes, we horen je dat hij super trots zou zijn geweest. Zeker weten.